Inwoners van Jorwert willen een vluchtelingengezin opvangen in het dorpshuis. Het dorpshuis verliest hield meer zijn functie. De initiatiefnemers hopen dat ons huis voor het dorp behouden blijft en dat ze ook een gezin helpen kunnen. Het plan is betocht door een groepje vrouwen uit het dorp. Nou, dat idee is eigenlijk ontstaan toen we marginaal in het café zitten en dat was in september en toen speelde dat natuurlijk ook heel bot, hè, maar die vluchtelingen op tv. En toen gingen wij zoiets van, goh, kunnen wij in Jorwert net wat doen voor deze mensen. En zo is het idee ontstaan om iets te doen, of om te zien dat we mensen met een A-status een plakje aan kennen in Jorwert. Er had nog geen contact geweest met het COA, maar de locatie is al wel troeien aan de gemeente. Nevens de initiatiefnemers is het gebouw prima om in te wonen. Op zich is het een huis wat best wel compleet is. Het enige dat er boven net in zit binnen een paar slipkamers. Dus, maar voor de rest, een keuken, een wc? Er zit een keuken in, er zitten 2 wc's in, er zit een douche in, er zit een grote bovenverdieping, er zit beneden voldoende ruimte. Dus ja, je kent er best in mee. De werkgroep zal nou uitzoeken wat er al hier nog regelen worden moet. Op Artiesdij hebben de inwoners al hield op helemaal een eigen glazen hoesakje. Dat had een lietse €1000 opsmieten.